Hallo, welkom bij een nieuwe Thales Nederlands. Vandaag is het onderwerp tijd. Klok kijken. Hoe laat is het? Het is 5:10. Hele uur. 5 minuten over. 10 minuten over. Kwart over. 10:50. 5:30. Half. 5:05. 10:05. Kwart voor. 10 voor. 5 voor. Een klok bestaat uit seconden, minuten en uren. 15 minuten noemen we in het Nederlands een kwartier. 30 minuten heet een half uur. Het is 12 uur. Het is 3 uur. Het is 8 uur. Het is 8:30. Het is 2:30. Het is 11:30. Het is 1:50. Het is 5:45. Het is 5:45. Het is 1:15. Het is 2:15. Het is 5:02. Het is 6:10. De relatieve dagen van de week. We gaan uit van vandaag. Nu. Na vandaag komt morgen. En na morgen komt overmorgen. Voor vandaag heet gisteren. En voor gisteren heet eergisteren. Dan gaan we nu verder met de dagen van de week. Maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag, zaterdag, zondag. Zaterdag en zondag samen noemen we weekend. Dan gaan we nu verder met de maanden van het jaar. Januari, februari, maart, april, mei, juni, juli, augustus, september, oktober, november, december. Naast maanden hebben we ook jaargetijden. Lente, zomer, herfst, winter. In het Nederlands zijn er ook periodes met een specifieke naam. 24 uur wordt ook wel etmaal genoemd. Zaterdag en zondag, weekeinde of weekend. 7 dagen is een week. 30 dagen een maand. 3 maanden een kwartaal. 6 maanden een semester. 5 jaar een lustrum. 10 jaar een decennium. 25 jaar een generatie. 100 jaar een eeuw. En 1000 jaar een millennium. Bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie wat geleerd hebben en tot de volgende keer.